Even jouw stemmendags, jouw stemmen toch ook? Jouw stemmendags ook? U stemt toch ook? Jouw stemmendags ek? Jeetje, een fjouwe taal in de gemeente, heren. 18 maart, gemeenteraadsverkiezingen. Voor zelfs ook in gemeente Waardhoeken. De vraag is alleen nog, komen de jongeren deze keer ook opdagen? Want die zijn een beetje ondervertegenwoordigd. Dus we gaan op zich naar jongerijn die het wel stemmen zullen. Of misschien een heel goede reden aan waarom ze net stemmen zullen. Geweldig. Hoe oud bist je ook, vreeg je mij? 24. Dat valt nog wel een beetje onder de categorie jongeren. Zit je zelf als jongeren? Nog wel, ja. Ja, Zit ik stemmen bij de gemeenteraadsverkiezingen? ja ik zal stemmen, ja. Kies bewust voor om te stemmen? Nee, dat is ook eigenlijk gewoon standaard. Dat vind ik iets was maar zo aan. Dat had zelfs een betocht of dat zou het misschien niet zijn, ik weet het niet. Zelfbetocht en ouders. Wat bereik je dan als stemst? Ja, dan vind ik dat ze een beetje een mening kist houden, de politiek. Want als net stemt en dan has een mening hoe de politiek, ja. Dat vind ik, ja, ik weet het net zo goed. Een heel soort jongeren gaan net te stemmen. Vooral bij de gemeenteraadsverkiezingen net, want dat ben ik een beetje traditioneel de minst populaire verkiezings. Wat vind je ervan dat de jongeren bijvoorbeeld net te stemmen gaan? Ja, maar de officiële verkiezingen snap ik dat net zo goed. Maar voor de gemeenteraad vind ik wel dat er wat meer informatie mij Jan worden van wat ze nou willen voor de gemeente. Want ik heb geen idee, ik moet het al een keer opziekje. Oh, daar heb je een mooie bril op trouwens. Bedankt, die is nieuw. Dan kreeg je een bril. Ja, bedankt. Ja, ik ben eigenlijk met een opdracht op pad, dus ik moet mensen vragen of ze ook gaan stemmen. Op 18 maart voor de gemeenteraadsverkiezing. Ja, ik heb er wel wat over gehoord, maar ik weet nog niet op wie ik ga stemmen. Ik ben er niet zo bekend mee. Maar ga je wel stemmen? Ja, ik denk het wel. Maar dan moet ik me eerst wat meer erin gaan verdiepen, want anders heeft het niet zoveel zin, denk ik. Want ik heb begrepen dat heel veel jongeren die gaan niet stemmen. Oh ja, ik praat daar met niemand over eigenlijk, dus ik weet het niet. Ik ben zelf ook net 18, dus het is voor mij de eerste keer. Jij wordt echt de eerste keer stemmen? Nou, ik heb wel met de andere verkiezing ook meegedaan, maar dit wordt wel de eerste keer voor de gemeente, ja. Ja. Ook zo... Dat was ook je eerste keer stemmen. Ja, dat was Ja. de eerste keer. Voor de andere verkiezing. Ja, Tweede Kamerverkiezingen. Ja, voor de Tweede Kamer. Wat vond je daarvan? Ja, bijzonder om te doen. Ik kreeg dat ding ook niet opgevouwen. Ik stond daar echt te prutsen. Het was echt verschrikkelijk. Ja, Nou, deze vrouw gaat vast ik stem. Ik ken deze vrouw net. Hoe weet je dat? Ja, nou die komt van de ethos. Van de ethos, nee, deze vrouw die keer wel te stemmen, maar die woont net op camera. Maar wel leuk, want die is net per se de beste ervaring bij de Tweede Kamerverkiezingen, maar de gemeenteraadsverkiezing is de gewoon wennen. ja, mijn schoonmoeder had mij geholpen met dat formulier opvouwen. Dus, want ik stond daar zo te prutsen. Ja. Ze zijn ook veel te groot, Ja. hè? Ik heb nog zo erop gelet over hoe ik hem uit elkaar haalde, maar ik kreeg hem gewoon niet meer in elkaar. Nee. Maar wat vind je ervan dat jongeren vaak net de stem gaan bij gemeenteraadsverkiezingen? Ja, ik vind het zonde. Want dat zijn vaak alleen maar de oude mensen die stemmen, de volwassenen zeg maar. Maar ja, jongeren hebben ook gewoon de stemmen, die staan heel anders in het leven dan oude mensen. Dus ja, ik vind dat de jongeren ook gewoon moeten gaan stemmen en er gebruik van moeten maken. Nou, dat je doet stemmen. Ja, Ken je iedereen hier of hoe zit dat eigenlijk? Ik ben hier al jaren. Ik ben hier net geboren, maar ik... Nee, deze mevrouw wilde net op. Deze. Het is een gezellige man. Oké. Ja, kijk. Op Facebook, ja. Maar die mevrouw wilde net op. Nou, dan maar maar doe mij eens net stemmen, denk ik wel. Nee, ik niet. Ik ben geen 18. En ik hou er eigenlijk ook niet van. Niet van stemmen? Nee, ik heb er helemaal niks mee. Ik Je hebt vind nog het... nooit gedaan, maar je denkt ook niet dat het niks is. Je hebt nog nooit gedaan, dus ik denk ook niet dat het wat is. Nee, ja, dat. Ja, sorry. Ja, weet je, ik ben altijd wel benieuwd wat de uitkomst is. Maar verder verdiep ik me er eigenlijk ook gewoon helemaal niet in. Dus het interesseert me eigenlijk ook gewoon niet. Maar dat maakt er niks uit, want je bent nog geen 18. Nee, precies dat. Hou zo. Niet 18 worden? Nou ja, dit is wel... Ja, het liefst wel een keer, maar voor nu nog even niet. Nee, ik geniet liever nog even. En zie je een stem bij de gemeenteraadsverkiezingen? Ja, ik geef wel stem, ja. Ja, maar zou het helpen? Ik heb geen idee. Wat wil je bereiken? Nou ja, wat wil ik bereiken? Ik ben dat zoek die enige wezen. Nee, ik ging gewoon stemmen. Ik moet nog even op het formulier zien. Hoe en wat. Ja. En wat vinden we ervan dat de jeugd bijvoorbeeld net de stem gaat?
Nou, de jeugd moet de toekomst brengen, dus die moet eigenlijk stemmen, vind ik. Toch? Want de toekomst loopt voor hun. Maar ja, ik weet net hoe de toekomst dat wordt natuurlijk. Want ja, weet wie de meesten op stemd hebben, die zitten nou net bij. In de Tweede Kamer toch? Op Geert Wilders. Hier de meeste daar stemt? Nou, een heel soort wel. Ja, pardon. Ja. Ja, het is wat verdeeld, denk ik. De gemeente is wel groot, hè? Ja, klopt. Nou ja, we zullen wel. Ik ga in ieder geval stemmen, maar ik weet nog net op wie en hoe en wat. Mag ik wat vragen, meneer? Ja, zeker. Nou, is heel fijn. Dat is toch van die TikTok, hè? Ja, klopt. Ja, dat is vlogger. Ja, ik had die altijd op mijn viewpage. Oh ja? Ja. Leuk om te leren, nee. Ja. Is het leuke video's er net? Ja. Ja, wat vind je leuke video's dan? Nou, dat we mensen interviewt. Wat nou bijvoorbeeld? Ja. Hey, 18 maart, hè, dan zijn de gemeenteraadsverkiezingen. Ja? Op waar zit je te stemmen? Ik mag niet stemmen. Ik ben 15. Ik zit nog op squallen. Ik zit nog op middelbare. Oh, dan mag je net stemmen? Nee. Maar als nog stemmen mocht, is die dan die in? Ja. Oh ja? D66. Oh, waarom daarop dan? Nou ja, gewoon goede standpunten. Zoals? Geen echt. Ja. Nee. Kijk. Ik word gevoeld. Waarop nou? Waarop nou? Nee. Kijk dit. Er staat nou 2 meiden daar. Ja. Ik ben met een stage aan het regelen. Maar ze filmen. We zijn al 18 hier net. Oh, ze filmen die weer. Oh, geen, er zijn 2 vrouwen die filmen hem weer. Ik film die altijd. Ja. Nou, dan ben ik nog mensen. Ja, dat ben ik een beetje. Ik wil filmen. Hoe heet ze? Lady May en Caitlin. Caitlin en Lady May. Oké. Nou ja, maar die ben ik nog geen 18, denk ik hoor. Nee. We zitten bij elkaar in de klas. Dat mag toch even meer horen, meestal bij ze, denk ik. Ja. Maar goed, als je 18 wijze zo is, dan hier ze zo stemt. Ja. Is dat belangrijk dan? Ja, moet wel een beetje. Want anders gaan mensen ik zeuren en ik hoef zelf net te zeuren. Moet wel een beetje goed begeleid worden. Door de politiek. Ja. Nou, duidelijkheid. Ja. Dankjewel. Geen probleem. Oké. Nou, wat zeg hè? Hoi. Wat hast u hier op die blikje Monster Energy? Ja, gewoon een dop. Een dop? Ja, dan kun je het hier met dicht draaien. Dat is toch gewoon een blik, toch? Ja, maar het is een beetje meer als een normale. Er zit meer in als een normaal blik monster. Dus ja, dan heeft een dop erop. Dat is handig. In elk blik Monster, lieke volle Monster Energy, of net? Nee. Want deze heeft 154 en die horen 123 of zo. Ik weet het niet precies. Ja. Dat is een draai op mee, denk ik. Ja. Hoe lang doe je nog mee dan met zo'n blikje? Hangt er vanaf. Als stoorstest. Het niks voor de toast? Ja. Ik denk dat het wetter op toast staat. Je krijgt sportdag gewoon, dus hier in de treien. Ja, dus dan heb je wel toast. En kort. Ja. Het voelt mooi. Want we zien het niet in de sale, dus het voelt wel een beetje mooi. In de gemeente Waardhoeken kun je op verschillende partijen stemmen. Onder andere op Marijn Kamerlink van het CDA, FNP, Hazeren, de BBB, ChristenUnie, VVD, de partij SAM, Waardhoeken. Ik weet niet precies wat het is. Stem lokaal hebben we nog. Maar, wat volle belangrijk is, Kater Frits is vermist. We kunnen stemmen wat je willen, maar daar haal je natuurlijk net Kater Frits mee waarom. Dus wie is Frits? Hij is recent verhuisd. Je kent om jou ook net. Hij is kwart na de verhuizing ontsnapt. En voor het laatste jongen op de Hovensreed in Sijs-Beren. Stem Kater Frits. Geweldig. Ik zie weer op zoek naar jongeren. Ik kijk een jongeren. Wat is dit jongens? Je haal je de... Nou ja, dit is ook wel een mooi shot. Dus. Je haal je dezelfde moed op. Wat is dit jongens? Je maakt je... JNS Apparatenbouw, hè? Wat zei je toen? JNS Apparatenbouw in Haas. JNS Apparatenbouw. Is dat een goed bedrijf of niet? Oh ja hoor, hè? Heel goed. Maar waarom haal je maar de moed op van JNS Apparatenbouw? Toch? En sponsoring. Ja, Hoeveel heel kreeg je ervan dan? 0. En die zo hard werk je er. Nou, binnen Ja, binnen de baas. Even, Jim Heiden werk je daar, maar die Heiden de baas? Nee, Ja, en binnen baas en dat is zijn neefje. En hard die delen gewoon muts niet. En dan het kiest wel wat zin als Sinterklaas, we gooien wat mutsen del. Nou, gooi wat mutsen del, we jou een muts en dan dossen die op. Maar ik had het net heel duidelijk. Even een ding, hè.
Dienheid en Dienheid, dat ben de bazen? Ja. En doe dan? Ja, ik zit nu een beetje te sponsoren, maar een muts. Het is wel mooi dat je JNS apparaten bouwen. Wat is dat eigenlijk apparaten bouwen? Wat doe je dan? Maar is het televisies of zo? Wat doe je dan? Roest van stiel. Roestvrij stiel. Ja. Apparaten van roestvrij stiel. Ja, van alles nou wat. Ja, mevrouw, wie maakt je even een video voor de gemeente Waardhoeken? Wie vreeg je de meesten, als ik, vooral het jongere meesten, dus ik weet niet precies hoe oud het je binnen, maar... 18. Oh, 18, nou dat mag je. Dus we blijkbaar... Oh, wat hoe net de wildmeidje, want dan rent er aan het voor. Zie je eigenlijk de stem bij de gemeenteraadsverkiezings? Ja, maar ik heb geen idee hoe en wat. Dus ik moet daar even nog onderzoek naar doen. Maar Maar je had dus wel de intentie om te stemmen? ja, denk ik wel. Als het er wat leuks tussen zit, dan Is het dan de eerste keer dat je stemmen mag je? ja, zeker. Dus nou, ik ben benieuwd wat er allemaal te stemmen valt, zeg maar. Qua de boeren of dat soort dingen hier. Ik weet allemaal niet hoe dat werkt hoor, maar Wel goed om te jaren dat je denkt van ik ga niet van te stemmen. ja, klopt. Want ik heb begrepen, mijn pruttenjongeren die stemmen net. Nee, als ik zo wat op school hoor en vrienden en alles, dan hoor je daar nooit wat over natuurlijk. Maar ja. Misschien moet je er meer op raden. Ja, nou ja, ik wist zelf ook niet van hoe en wat. En ik had ook helemaal niet in de gaten dat die stemmen waren, maar 18 maart is het, dus we hadden nog een maandje. Maar nou ja, genoeg tijd. hoe zie je dan onderzoek dan, denk je? Opzoeken op internet. Die weet vaak alles, dus Je hebt dan misschien een stemwijzer of zoiets. ja, zoiets. Nou, leuk om te jaren. In elk geval, ik ben heel benieuwd wat er dan uitkomt bij jou. Ja, daar ben ik ook benieuwd naar. Heb je bepaalde voorkeuren? Zeggen ze van, nou, dit vind ik belangrijk. Het OV wat goedkoper wordt voor de mensen die niet zoveel geld hebben, zeg maar. En dat de boeren wat, nou ja, een extra hulp krijgen of een extra bedrag of zoiets. Nou, dat wat. Nou, mooi om te jaren. Super, hé. Zat je misschien wel weten, 18 maart, dan ben de gemeenteraadsverkiezingen. Zie je ook te stemmen? Natuurlijk zal ik stemmen. Je moet je stem laten jaren. Of het nou helpt of net, stemmen. Ja, joh, wat moet je Ja, zeker. Je moet ook overtuigd het leven niet. Je moet wat te brengen. Vind je hem net? Ja, vind ik ook, ja. Wat zei ze dat mooi. Dank u wel. Wat zit je gewoon te wachten om dit te zeggen naast? Nou, zo wat wel. Nee, ik ben ophellen. Ik zal even naar Ljout. Ja, Zie je daar? NL. Stenden. Squallen? Ja, squallen, hege squallen. En uitnodiging dus. Oh, als we ver voor dan? Nou, het is een open dag, steeds maar, van de sector zorg en welzijn. Dus Zit er jou in? daar zit ik in, maar dat liep het me ook heel leuk. Daar wil ik klinische lessen houden, dus ik ben heel nieuwsgierig. Ja. En, want je zei al vol turing van ik get de stem. Nou, schiet dat er net heel volle jongeren te stemmen beginnen. 18 maart, de gemeenteraadsverkiezingen is eigenlijk ja, al een beetje de verkiezingen waar net al de volle mensen komen te stemmen. Wat vind je ervan dat er eigenlijk volle jongeren dan net komt te stemmen? Nou, weet je wat jammer is? Je bent 18. Je hebt al die jaren wacht om volwassen te worden. Daar zoek ze de mooiste de gebruik van. Je bent 18 plus stemmen. Gewoon stemmen. Maak het net uit dat je er net bewust nooit uitdacht hebt. Wel beter. Maar gewoon even stemmen. Ja, je kan ook dan blanco stemmen, hè? Ja, daarom. Stemmen. En wat is voor jou dan belangrijke standpunten of dingen wat je van zeggen van goh, dat vind ik belangrijk in mijn keuze om een bepaalde stem te maken? Nou, in de keuze wat je van plan hebt, hoop ik dat ze het uitvoeren. Dus het moet wel iets wezen waarvan stinkt. Nou, dat kan ik wel echt in de praktijk uitvoerbaar wezen. Niet in een luchtkasteel. Precies, daar ken ik niks mee. Nee. Wat zit je hier trouwens mooi? Is dat van jou natuurlijk of hou je dat zelfs zo maken? Nee, het is natuurlijk, maar een paar goede haarproducten. Ja. Ik ga hier, dus ik ben ook gefascineerd door hier, daar komt het erop. Nou ja, een mooie muts, dat moet er ik wezen. Oh, Karel Hollos. Ja, dat klopt. Ja. Nou, ik zei tegen dank en voor het antwoord. Graag dien en veel succes. Ja, dank u wel. En zet hem op. Ja, dank u wel. Kom goed. Tegen. Moet je hè? Hoi. Oké, speciaal voor de jongeren uit de Waadhoeken, 18 maart. Ga stemmen, gemeenteraadsverkiezingen van de Waadhoeken. Jullie stem telt ook mee. Doen hè? Geweldig.